onze allereerste vlog. Kitty, we gaan gewoon even koken zoals we elke dag koken. Ja. Alleen hebben we het nu een beetje uitgestald, wat normaal niet het geval is, maar nee. Een zakje. En ik krijg heel vaak de vraag, hoe is dat nou als je zo'n man thuis zo lekker kookt? Nou, we eten heel vaak lekker, ook soms makkelijk. Ik denk dat het heel leuk is voor mensen om te zien, wat eten wij nou? Ik hoor het altijd van vrienden, wat koken jullie nou? En hoe doe je dat? Je bent wel iets aan het opzetten van. Ja, we zijn begonnen, want we gaan de curry maken, maar we moeten even een beetje stoven. Dus we beginnen met uitjes. Die gaan we aanspruiten, aanbakken. Ik heb wat biologische kippendij, een stukje gesneden. Die gaan we aanbakken met de uitjes. Dus ik heb, dit is verse knoflook. Ik heb gewoon een stuk snijden, niet te fijn. En dan halen we daarna dat er weer uit. Een stuk citroengas. Als mensen die dit aanmaken, is het makkelijk of moeilijk? Dit is super simpel. Maar krijg je dat nog van een stuk? Nee. Nee? Ja, dus je moet elke keer die slag terug bij spoelen. Het is een beetje hoe het toen stond. Hè? Je probeert een uitje meer of een uitje minder. Dat maakt niet zoveel uit. Een uitje meer, dat is wel goed. Dat is wel iets wat ik moet zeggen, dat wij allebei nog gewoon fysiek zijn. En ook niet in wat we doen, we kunnen soms een dagindeling hebben, een planning, en die dan totaal weer anders loopt. Dat ook wat ons werk van met zich meebrengt. Maar met sport is dat ook zo. Bij maken rijst, fair trade, ja, goed bezig. Ik heb geen idee hoe lang het kookt, hoe lang het moet koken. Willem, wat is dit? Dat is geen curry pasta. Het ruikt heerlijk, maar ik heb nog niet zo vaak gezien. Nou ben ik ook niet elke dag bij jou. Maar dit zit zo in de blik. Ja, vast wel eens. Wat heb je daarmee gedaan? Dit hebben we gewoon gemaakt in de pijzel. Dat uien, koriander, poenjip, kurkuma, gember, knoflook, seree. Gewoon gevijzeld. Okay. We gooien nu de puntpaprika erbij. Lekker voor de kleur, nog een beetje zoet, maar ik heb nog een minuutje. Maar Willem, ja. Wat ik niet begrijp, waarom, dat heb ik altijd. Dan sta ik hier te koken, dan ben jij er niet. Hoezo eerst die paprika dan? Nou, de paprika die moet lekker stoven, die is lekker zoet. En gaar dan gaar kan het niet worden. En hij kan ook niet bruin worden, dat heb je wel met groene groenten. Oh ja. Dus die moeten niet helemaal gaar worden. Maar boontjes duren langer dan broccoli. Dat heet duurt ook vrij lang. Snoepjes net kun je overal eten. Dus die kunnen het laatste erbij. Maar weten mensen thuis? Je moet gewoon doen wat je lekker vindt. En de dopetjes ook erbij. Gewoon rauwe dopetjes, vers uit de boom. Dus de pasta, de currypasta. Super lekker. Wat we nu doen is de kokosmelk erbij. Ja. Gaan we er één keer erbij? Ja, ik ben blij dat het niet eroverheen kust. De kokosmelk light staat hierop. Maar ja, ik heb ze zelf zien groeien. Net op vakantie waren in Tanzania. Er gingen niet andere kokosnoten aan een andere boom dan aan de meeste bomen. Volgens mij is er geen light. Nee, wat maakt die light? Het was het goedkoopste. Ik denk nou, een kokosnotenmelk is kokosnotenmelk. Hmm. Nou, dit brengen we aan de kook. De groentjes om een beetje gaar worden. Dan gooi je als laatste de broccoli erbij. En de boontjes. En dit dus niet. En dat doen we helemaal als laatste. Lekker wat zeezout. Niet te veel. En nu doen we de broccoli erbij. Wat is dat dan? Nee, dat hoeft niet los. Sugar snaps. De rijst heb ik even gekookt, één keer de kookdroger. Zie je dat? Nou, hij is nog niet gaar genoeg, dus ik vorm hem een klein beetje bij. Breng hem nog een keer aan de kook. En als hij kookt, hou ik hem nog maar af. Bosuil erop. Oké, nou, dit gaat het worden. Wat rijst, curry, veel groenten. Laat weten wat je ervan vindt. En bij voldoende reacties.
Doe het zo nog een keer, maar dan wat anders. Veel plezier.